Wat een maar, wat een hitte, wat een tropische dag. En dan heeft de temperaturen om bij de 29 en 30 graden heen. En morgen wordt het nog warmer op de meeste plekken. Wel, jong, het is warm, warm. Maar om 8 uur heen nog zo'n 24, 27 of 28 graden. En de wind die valt daar gewoon wat meer voort. En vannacht heb ik het op 18 en 20 graden. Dat wordt min sliepen van een soort mensen. Want dan hebben we het door een flink warme nacht. En de wind uit het zuidoosten maar zwak of matig. Dan morgen, de zonne is er weer flink bij. En we hebben het door een tropische dag, 30 en 32 graden. Op Eiland 24 of 26 graden, omdat daar de wind even wat meer uit het noordoosten komt. Op het verste loon. Uit het zuidoosten mooi. En dan heb je een zwak ontmatige wind. En dan begint het klam en benauwd en zoel aan te filmen. Het wordt een zoel waartype. Morgen ik nog boeten zitten. Maar dan komen letter in de nacht de buien komen ze op tong en hagel wind zitten. En soms ik wetroelijst, stevige buien soms. Maar het is nog net helemaal duidelijk hoe het precies uitpakt. Morgen meer erover. En dan terug naar het fruitjoch. Wel op wijze, verkwolling. Misschien nog wel een paar buien. Temperaturen zomen bij de 20 graden heen. Op Toons en Vreed staan 18 of 19 graden. En we hebben het over een waartype mooi droegwaar. De zinnen erbij. Maar het is alweer even wat koeler en gewoner van de tijd van het hier. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.